Voor we met de video beginnen wil ik graag even zeggen dat mijn ouders hier aan het inpakken zijn en zo, want ze vertrekken eigenlijk morgen op vakantie. Ik krijg ze niet stil. Dus ik excuseer mij al even voor het geluid op de achtergrond, maar dat is even terzijde. Hey iedereen, vandaag heb ik weer een nieuwe video voor jullie. En vandaag ga ik eigenlijk vertellen hoe het leven van een YouTuber in de zomer precies gaat. Want in de zomer zijn er echt heel wat struggles die ons overkomen. En doe deze video alvast een duimpje omhoog als je het leuk vindt. En vergeet ook zeker niet te abonneren hier beneden. Zo blijf je op de hoogte van mijn nieuwste video's. En ik zou het ook gewoon super leuk vinden. En laten we nu maar heel snel beginnen met de video. De eerste struggle van de YouTuber in de zomer is zeggen dat hij heel veel video's gaat maken. En dan heb je er echt super veel zin in. En ja, na de examens en zo, dan denk je echt, nu ga ik me terug volmaak concentreren en volmaak focussen op YouTube. Maar ja, dat lukt meestal niet. Je maakt dan veel beloftes en je denkt echt dat je het dan gaat doen. Maar uiteindelijk, nee. De tweede struggle is een drang om te filmen. Bijna altijd als je iets gaat doen, of je gaat ergens heen, of je maakt iets mee, dan heb je diep van binnen zo'n drang van, oh nee, eigenlijk moet ik dat filmen, en oh nee dit, en oh nee dat. En dan is dat altijd zo gefocust van, oh, dit moet ik eigenlijk voor YouTube doen, en dit en dat. Terwijl het de zomer eigenlijk ook dient om te ontspannen. Je zegt wel dat je YouTube doet voor je plezier, maar meestal is het ook eigenlijk gewoon omdat het moet. De derde struggle is vakantie. Als je op vakantie gaat, bijvoorbeeld, ik zeg nu maar zomaar iets, een week naar Spanje, echt een stom voorbeeld, dan moet je eigenlijk bijna die week vloggen. Maar langs de andere kant heb je daar ook niet zoveel zin in. En langs de andere kant denk je weer, ja, als ik dat nu film, dan, ja, dan kan ik dat later nog terugkijken. Dus je zit er altijd zo tussen van, ik ga op vakantie, wat moet ik nu doen? De vierde struggle is nul, maar dan ook nul inspiratie. Je hebt aan het begin van de zomer beloofd dat je veel video's ging maken, maar als het dan eigenlijk zover is, dan zit je daar en dan weet je echt niks om te filmen. Je wilt wel iets filmen, maar je kan niks filmen. Dus dat is ook weer zo'n probleem. De vijfde struggle is stress. Ja, een YouTuber zijn en vooral in de zomer als het zo vakantie is en je hebt allemaal deadlines die je moet halen met omdat je op vakantie gaat of je gaat daar ergens naartoe, dat brengt veel stress met zich mee. Op dit moment is het nu 20 na 9 en ik moet deze video vandaag nog editen, uploaden, thumbnail maken, want ik moet deze inplannen omdat ik dus morgen op vakantie vertrek. En dat is inderdaad wel een beetje stressy. En dan de laatste struggle, uiteindelijk doe je gewoon niks. Je denkt, voort, laat maar, ik doe niks. En dan als je dan eens een beetje tijd en een beetje zin hebt, dan ga je misschien toch nog eens een video maken. Ja, zo zit het nu eenmaal met ons. Even een disclaimer. Het is uiteraard niet bij elke YouTuber zo en het gebeurt natuurlijk ook niet de hele zomer. Het is eigenlijk allemaal extreme gevallen die ik nu uitleg, maar ik dacht dat het ook wel eens leuk was om het zo een beetje aan jullie te vertellen. Natuurlijk komen er bij mij zo ook wel eens soort dingen voor. En ik denk bij andere YouTubers ook wel eens. Maar ja, dat is dan niet altijd zo extreem en ook niet allemaal tegelijk. En dan was dit mijn video YouTubers in de zomer. Ik hoop dat jullie nu een beetje snappen hoe het met ons gaat in de zomer. Als je deze video leuk vond, doe het dan zeker een duimpje omhoog. Ik zou het echt super leuk vinden. En vergeet ook zeker niet te abonneren hier beneden. Als je op de hoogte wilt blijven van mijn nieuwste video's. En ik zou het echt heel, heel leuk vinden. Laat ook zeker even in de reacties achter naar waar jij op vakantie gaat deze zomer. En ik wens jullie een prettige reis. Bedankt voor het kijken en tot binnenkort. Daag!